ik heb dus een vrij ernstig motorongeluk gehad. En toen had ik een schedelbasisfractuur met diverse beschadigingen in mijn hoofd. Ik heb een week of 8 in het ziekenhuis gelegen. Eerst was ik helemaal blind. En ongeveer 1,5 jaar na het ongeluk, 2 jaar, zag ik op zijn best. Nou, dus zag ik ongeveer 7 of 8%. En hoe oud was je toen je dat ongeluk kreeg? 18. Nog even een stukje af. Inmiddels kun je nog maar een paar procent zien. Ja, het is niet meer te meten. Oogarts hoef ik ook niet weer heen. Ik ben uitbehandeld en denk, jouw gezichtsvermogen is gewoon niet meer te meten. Je bent medisch gezien, ben je nou blind. En toen ben ik eerst weer gedeeltelijk aan het werk geweest. En op het werk, kon ik niet meer achter de cirkel zagen of zo. Want je zat in de rood-aan-industrie. Ja. Op het werk werd altijd heel veel hout weggegooid. Toen ben ik aan het figuurzagen gegaan. Eerst van die kruidenrekkiespul. Maar ja, dat was ook een goudcent af. En toen vond ik bij het zolderopruiming zo'n bouwpakketje wat wij vroeger aan als kind maakten. En zo ben ik ermee begonnen. En wat heb je nou precies om die decoupeerzaag gemaakt zodat je recht gaat? Nou kijk, hier heb ik een ding onder gemaakt. Hoe noem je dat? Een tafel of een tafel. Zie je, dan kun je zo deze zit in het verlengde van het zaagje. Die kun je zo tegen het hout aandrukken, een begeleiding. Nee, ze precies allemaal op dezelfde breedte. Maar zo moet jij overal een oplossing voor vinden. Ja, kijk. Je moet de nerf van het hout moet je ook altijd overdwars hebben, anders kun je ze niet buigen. Als je dat in de lengterichting zaagt, kun je ze niet buigen. Maar hoe weet je dat? Want je kunt het niet zien. Ja, maar je voelt het wel. En dit is dus een mal van een boot? Ja, dit wordt de romp van een boot. Zo'n latje heb ik dan dunner gemaakt. En dan heb ik deze schuurband, die heb ik ook zelf gemaakt, dat is ook niet te koop. Maar Klaas? Ja, ik zal eens koppelen. Nou hebben mensen met ogen al moeite om hun vingers niet kwijt te raken met al die apparatuur. Ja. Maar hoe doe jij dat dan? Ja, je hebt wel eens een ongelukje, want het is wel eens zo. Als mijn hulpje komt, ook bij een ongelukje gaat, dan kan ze me wel sporen in huis. Dan zien ze de bloedsporen liggen. Ja. Vorig jaar heb ik nog een raar ongeluk gehad met de draaibank. Kijk, deze klauwplaat, die draait zo hard rond. En toen deed ik ook wat op het gevoel. En toen kwam ik tussen die beitel, die klauwplaat en de beitel. Frat mijn duim zo tussendoor. Dus toen had ik het voorste, was hier voor het bot finaal afgebroken. En toen hing er nog wat aan het vel en aan de spiertjes. En toen, is de dokter aardig mee aan het sleutelen geweest en dat is nou weer klaar. Klaas, je hebt een gevaarlijke hobby. Nou ja, ik heb wel eens vaker ook met die decoupeerzaag of met die zaagtafels dat je, net even te ver en dan zaag je in de vinger. Ja. Kijk, heb ik ook een dingetje voor gemaakt. Zie, dan leg ik het latje erop en dan kan ik hem er zo opleggen en dan zit dan een klein spleetje. Dat zit precies in het midden van het latje wat erop komt. Zie, dan kan ik zo op het gevoel, dan heb ik hem in het midden van dat latje. En dan kan ik hem zo, hier zit nog geen blokje onder. En nou doe je dit al jaren, maar waarom vind je boten bouwen zo mooi? Nou, ik weet natuurlijk niet wat ik in mijn vorige leven was. Hè? Misschien was ik toen wel piraat of wat ook maar. Dat toch iets... Ja, ik weet het niet. Het is hout en er zit een boel werk in. Maar het is puur tijdverdrijf en een hobby is wat een verslaving geworden.